10 toe. Motors en Solexen passeren de Alve Frieske sterren jood weg. Goed 13.000 fietsers begonnen van de morgen aan de fietsalve-sterrentocht. 2000 startkaarten bleun lissen. De Rijns waren van Glare Dieken, daardoor wieren de verskate vol partijen. En ook de Solex Alve-sterrentocht waard hinderen troch het waar. Van de dik 100 deelnemers moesten heel waarde dag al 20 opjaan vanwege kwadsluiting of lekke banden. Het minste les van de waarsomstandigheden lieken de motorrieders te hebben, maar die binnen dan meest ek aardig opkleid. Ja, de grootste prestatie waard je toch wel leveren troch de duizenden fietsers. En die hierne een drege dag. Het waars waren het vergliedspartijen en een heel soort lekke banden. Wat is er mooi op fiets? Band. Band. Bandlek? Ja. De eerste? De tweede. Rijn en Huddewien maken de tocht zwier. Hoe gaat het? Nou, niet zo goed. Nee? Nee, een beetje zwaar, maar we gaan het halen. Ja, daar heb je vertrouwen in. Je bent nog maar net droomrijp voorbij. Ja, maar als je de eerste helft kan halen, kan je de tweede helft ook halen. Gewoon budget het echt te willen. Daar is pas afzien, hè? Dit was dus de laatste keer Elfstedentocht. Wat een kuttocht. De verzwaging terug vrienden en familie wordt extra vergerren. U kunt wel wat energie gebruiken. Ja, dat lukt wel. En we hebben een hele goede kok bij ons. En die zorgt ook prima voor ons. Die ligt er al een week wakker van als wij wel genoeg eten krijgen. En, haal je genoeg? Ja, zat. Meer dan genoeg. Het grootste part van de fietsers houdt de motorriem. Wie giet het? Ja, ik best, hè? Ja, we hot wel, hè? Wie is onmoedig? Ja, perfect. Heel goed. Daar komen we door.